We zijn in Zuid-Limburg, Kerkrade, met Guido Dieteren. Dat is een typische Limburgse naam, hè? Ja, mijn opa heette al Dieteren, echt een Limburgse naam. En die draait met heel veel trots. Ik ben de 5e generatie orkestleider. Dus mijn overgrootvader was al dirigent. En zo werden van vader op zoon doorgegeven. En ja, daarom draait die naam met heel veel trots. Dan ben ik nu trots dat ik orkestleider mag zijn van dit mooie orkest. Maar die musicaliteit die moet ergens vandaan komen. Ja, hier in Limburg zit sowieso veel muziek. Hè? Veel verenigingen, koren, harmonieën, orkesten, fanfares, etc. Ik koos dan van strijkinstrument, hè, ben violist geworden. Maar het leuke is, je gaat spelenderwijs in een orkest spelen. Mijn vader zei, je gaat muziek maken. Mijn moeder zei, je gaat lekker voetballen, jongen. En zo heb ik toch veel gesport en muziek gemaakt. Maar uiteindelijk, spelenderwijs, kom je in aanraking met muziek. Ja, en dan blijkt dat je het in je hebt om professioneel muzikant te worden. En dat je dan veel stappen mag maken om zo'n mooi professioneel orkest te hebben. Ja, dat is een droom die uitkomt. We spelen nu hallen of zalen helemaal vol. Begrijp ik nou dat je moeder meer van voetballen hield en je vader meer van muziek? Ja, mijn vader was dirigent. Dus pap heeft me zijn talent eigenlijk doorgegeven. En deed dat heel spelenderwijs. Maar mijn moeder zei altijd voor de balans, was wel heel goed. Ga voetballen, later ben ik ook veel gaan badmintonnen. Ga veel sporten, jongens. Goed voor je. Maar goed, muzikant worden, dat is één. Maar dan moet je ook nog een instrument gaan kiezen. Ja, ik kom uit een nest waar heel veel blaasinstrumenten zijn. Ik hou ook van blaasinstrumenten. Maar toen ik op 4-jarige leeftijd in Aken was met mijn ouders in Aken, Duitsland. En ik zag in de vitrine bij muziekwinkel een viool liggen, was ik op één slag verliefd. Ik heb nooit meer die liefde weggelaten. En mijn vader zei, joh, die jongen houdt van een viool, dan krijgt die jong een viool. Ze zei dit op zijn Limburgs dan. En ik vond het te gek, want ik kon gewoon daarmee doen wat ik leuk vond. En mijn ouders hebben me nooit gepusht, maar ik mocht muziekles hebben. Ik mocht in een orkest spelen, ik mocht sporten. En omdat ze daar geen dwang en geen druk op hadden, maar dat heel spelenderwijs gewoon zijn gang hebben laten gaan, ja, is dat uiteindelijk uitgegroeid. Dat ik nu wereldwijd concerten mag geven en Sinfonica Rosso al 10 jaar mag leiden. En wie had dat ooit gedacht toen je als klein jongetje, als 4-jarige met een vioolkoffertje liep? Het lijkt wel dat die grote orkesten allemaal uit Zuid-Limburg komen. André Rieu natuurlijk een waanzinnig voorbeeld. Speelde dat mee? Ja, ik ben 25 jaar jonger dan André. Ik kende André als jongetje nog niet, maar ik kende wel mijn vader als dirigent. Mijn vader had een symfonieorkest hier in Kerkrade, later ook Landgraaf. Mijn vader werkte voor de opera en Luik. Maar wat het belangrijkste was, we gingen naar Italië op vakantie. En we waren als zigeuners altijd een maand op vakantie, de grote vakantie. Met de caravan, met pap en mam. En dan gingen we opera's bekijken, opera's luisteren. En als 4-jarige, maar ook als 3-jarige al, ging naar de Verona, naar de Arena. Waar je met 20.000 man de liefde deelt voor opera. En waar je olifanten over het podium ziet rennen. Dat spektakel, dat bleef ik tot midden in de nacht gewoon kijken. En dan was ik gewoon ontzettend geboeid. Maar wat we ook vooral daar vast, die waren ook die lekkere cornetto's in de pauze. Ja, dat was in Italië ook altijd zo. En die combinatie van muziek en lekker eten, ja, dat heeft me gigantisch gepakt. De sfeerbeleving, de passie, de spektakels, de grote spektakels. Dat heeft me zeker geïnspireerd in mijn jeugd.
opera. Niet kicken, niet vet. Nee, is niet cool hè, wanneer je het doet. Maar het is wel cool wanneer je op jonge leeftijd al viool kunt spelen en een liedje kunt zingen in de klas. Ja, maar hoe verhield zich dat dan op de lagere school bijvoorbeeld? Ja, ik had daar geen last van. Ik was ook aanvoerder van de voetbalelftal. Dus ik kon goed voetballen. Verhulde je dat? Dus... Nee, totaal niet. En men was heel trots op dat ik muziek maakte. En er was in die tijd ook veel meer geaccepteerd dan tegenwoordig is. En men was heel trots dat ik ook concerten speelde. Alleen een kleine anekdote. Toen wij met de kleuters de eerste mis deden, in de katholieke kerk, ging je met de kleuters, mocht je liedjes zingen. De mis was afgelopen, alle ouders gingen klappen in de kerk. En kleine Guido liep, wat ik altijd van mijn vader ook zag, naar voren en ging buigen. Ik ging buigen voor alle mensen in de kerk, omdat ik dat mijn vader altijd zag doen. En ik heb altijd al geweten van vierde dat ik het podium op zou gaan. Het is een diep weten van binnen. Ik kan het niet anders omschrijven. Ik wist gewoon, ik word orkestleider, dirigent, violist. Ik wilde ook vroeger zanger worden. Nou, dat kan ik wat minder goed, maar ik heb nu een echtgenote die prachtig zingt. En uiteindelijk is dat te gek dat we nu zo'n productie hebben. Maar ik verhulde niet mijn muziektalent, maar compenseerde wel een stukje dat ik goed kon sporten. En dat ik ook kon makkelijk leren. Dus je had sowieso wel ook een voortrekkersrol binnen de klas. Omdat je ook andere dingen goed kon.
Wat het goede was, ik zat op het gymnasium, hier in de buurt in Heerlen. En mijn ouders zagen dat me niks interesseerde. Latijn, Grieks, wiskunde, wat moet ik met die dingen? Dat krijg je op het gymnasium. Dat krijg je op het gymnasium. Dus ik gooide er best wel met de pet naar. En na 3 gymnasium zeiden mijn ouders, weet je, we zien dat jou dit niet boeit. Er komt nu talentenopleiding, conservatorium plus middelbare school in Maastricht. Ga daar naartoe. Is dat niks voor jou? Dan kun je al in de trein een beetje huiswerk doen. Kun je 's avonds sporten bij ons thuis. Toen ben ik dat gaan doen. En uiteindelijk was dat ook voor mij een warm bad. Want ik zat in de klas met drummers, met pianisten, met trompetisten, met violisten. Dus met mensen die ook gewoon een link en een liefde voor muziek hadden. En door dat te doen, raakte ik ook weer geïnspireerd. Want ik ging niet alleen maar klassieke muziek maken. Ik zat ook te jammen in de pauze. En ik keek hoe mensen jammen waren. En dat heeft me uiteindelijk ook gevormd om een poporkest te beginnen. Want toen kwam je Falco tegen. Ja, Falco, mijn jeugdvriend. Die daarachter op de synthesizer vanavond Die speelt staat. nog steeds? Ja, zeker. Zeker. Een maatje. Dat is een 2-eenheid geworden dan? Ja, absoluut. Maar hoe ging dat dan? Je zat op het conservatorium, je maatje Falco. Ja. En die zegt, kom joh, we gaan een beentje beginnen. We gaan een orkest beginnen. Grootste nog. Ja, en ik wil dat jij muziek mee gaat schrijven en ook toetsen mee gaat spelen. En dat lijkt me wel leuk. En dan zijn we eerst echt op de zolderkamertjes of de slaapkamers begonnen. Alles nog met de hand schrijven, zonder computers. En dat was wel tijdens de conservatoriumstudie dat we daarmee begonnen. En dan denk je dat het allemaal sneller gaat en groter gaat. Wat mooie is tussen ons, we kennen elkaar, we weten allebei waar we vandaan komen, we respecteren elkaar, hebben een eigen mening, maar we hebben andere kwaliteiten. Hij is een poptoetsenist en ik ben een klassiek muzikant van huis uit. En die twist, popmuziek en klassiek en pop, dat maakt onze productie zo dat mensen zeggen, hier gaan we met onze kinderen naartoe. Want dit is een orkest wat onze kinderen ook leuk vinden. Ja. Dus opa's en oma's komen met kinderen naar onze voorstellingen. Ja, en dat is gewoon te gek, want je wil alle generaties bereiken. Ik kreeg vandaag fanbrieven van kinderen die 6 jaar waren van, God, wordt wat laat, maar mogen we wel het 's middags al even voor handtekeningen komen. Dus het is ongelooflijk.
Maar zijn jullie in de beginperiode dan muzici gaan werven binnen het conservatorium om dat orkest? Ja, binnen de conservatoria en binnen de jeugdorkesten in Nederland. Ik werd op een gegeven moment concertmeester voor Jeugdorkest Nederland. Van de Jong Oranje, dus de aanvoerder. Dus ik kende veel mensen via de jeugdorkesten en je kent mensen via het conservatorium. En we gingen letterlijk audities doen en mensen vragen. En hier mag niemand spelen zonder dat hij audities doet. Maar dan moet je ook nog gaan spelen. Optreden, dat was natuurlijk een heel ander verhaal. Zeker. En deze mensen moeten ook betaald worden voor de repetities. En je moet ze ook betalen voor de optredens. Je moet ook de technici betalen. Dus ik heb dat in de beginperiode van het orkest toch wel onderschat. Ik denk, het gaat veel sneller. Het gaat veel harder. De hele wereld zit bij ons te wachten. Tot we de vraag kregen, ja, nu willen we eens komen luisteren. Ja, dan moet je het orkest gaan neerzetten. Ja. En dan moet je alles gaan neerzetten, gaan investeren. Computers gaan aanschaffen, kantoorspullen, een kantoor kopen. Maar dat is een behoorlijke investering. Ja, ongelooflijk. En hoe doe je dat dan? Ik bedoel, daar zitten nu mogelijk jeugdige muzikanten te kijken die ook aan het conservatorium zitten. Ja. Of diezelfde gaven hebben zoals jij. En die denken, dat wil ik ook. Ja, en hele goede zakelijke adviseurs moet je om je heen verzamelen. Mensen die met jou zakelijke plannen gaan uitwerken. En die gaan kijken hoe kun je je investeringen terugverdienen. En investeringen moet je ook snel kunnen terugverdienen, vind ik zelf. Dus wat ik heel belangrijk vind voor jonge muzikanten, ga goede, oudere zakelijke adviseurs om je heen verzamelen die jouw succes gunnen. Dus die niet willen meeeten, want die heb je er ook heel veel, die jouw succes gunnen. Maar betekent dat dan, ik bedoel, dan vind je die adviseurs en dan is het naar de bank? Ja, je stapt naar de bank met een businessplan. Je hebt niks. Dus stapje voor stapje ga je geld lenen. En was die eerste bank waar je binnenliep meteen enthousiast? Ja, absoluut. Absoluut. En nu na zoveel jaar met alle ups en downs, dat is niet alleen maar succes. Hè? Dus de weg naar de top gaat niet meteen steil omhoog. Maar de Rabobank is altijd onze bank geweest die in ons geloofde. Nog steeds in ons gelooft en nog steeds onze goede adviseur is in deze. En dat we jaren later een aandeel in elkaar de campagne van de Rabobank daarvoor de muziek voor opnemen, is toch ook heel leuk. De muziek van de Rabobank die de mensen horen, hebben wij opgenomen.
al die faciliteiten die zijn er, maar er moet er werk komen. Ja, en dat krijg je door bekend te maken dat je er bent. Door te roepen en door bureaus te gaan mailen. Wij hebben een geweldig orkest, wij kunnen gaan spelen. Was dat van meet af aan met 30 man? Ja, dat was wel een plan van meet af aan. Maar dat was niet meteen instant succes. Dat gaat van snabbeltje, naar groter spelen, naar meer risico nemen, et cetera, et cetera. En uiteindelijk leidt dat tot veel opdrachten. Op enig moment komt het buitenland. En die zegt, maar ja, wacht even. Daar zit daar in Kerkrade, daar zit een waanzinnig klassiek klassiek orkest. Die moderne muziek maken voor jong en oud. Ja. Die willen wij ook. Maar hoe kom je daar dan? Ja, dan kom je via vele demo's, via tv-demo's. Via tv-demo's kun je mensen iets laten zien, maar ook je kunt mensen uitnodigen bij je shows. Who is Guido? How you say it again? Guido. Guido is a virtuoso violinist who's known all over Europe. Who is now blurring the line between classical and modern music. Guido and his wife Wendy, they joined us this morning for Guido's orchestra. Who is Guido? Who is Guido? Het is van snabbeltje naar snabbeltje wordt het steeds groter, wordt steeds professioneler. Alles wat je verdient investeer je door en je leent weer geld bij de bank. Wordt groter en beter te maken. Dus geld lenen, terugbetalen, geld lenen, terugbetalen. En uiteindelijk kom je op het punt dat je Sinfonica Rosso mag doen. En dan wordt het circus heel groot. En dankzij die vergroting beginnen in het buitenland op te vallen. En kunnen we ook onze eigen tv-specials produceren. En dat viel op bij de mensen in Cannes op de Midem. Dat viel op bij RTL in Duitsland, bij de ARD, et cetera. En zo kun je mensen naar je shows uitnodigen. En dan moet je ze overtuigen dat je live ook zo goed bent. In welke landen spelen jullie nu? We spelen nu in Duitsland, daar zijn we mee bezig, Roemenië. We gaan naar Korea, is de bedoeling, 2018. China zijn we dit jaar nog 2 keer actief. Is ook allemaal de planning, maar het is allemaal helemaal nog de planfase. En we zijn in Amerika zijn we een paar keer geweest. En dan natuurlijk Nederland, België. Dus dat zijn onze hoofdlanden waar we voor de toekomst ook Zuid-Amerika echt gaan doen. Het ding wat ik gedaan heb is in 2010 nog steeds groter werd. En ook de mensen van U2 en de bazin van de BBC naar Landgraaf kwamen. Waar we ons kantoor hebben om met ons te kletsen. Ben ik zakelijke adviseurs erbij gaan halen. Mensen die als een soort commissaris met het orkest meekijken. En ons adviseren bij al de valkuilen die er zijn. Dat is de beste keuze die ik ooit gemaakt heb. En ik ben muzikant. Ik ben geen zakenman. Maar ik ben het zakelijk gaan aanpakken omdat ik een droom had.
En dan komen er een ongelooflijke hoeveelheid grote internationale bedrijven die komen bij Guido langs. En die zeggen, joh, moet je eens luisteren. Om een voorbeeldje te noemen, een fastfood restaurant. En dan maak jij dan de commercial voor. Ja, is toch prachtig, toch? Ze komen bij ons omdat ik al jarenlang samenwerk met een reclamebureau in Amsterdam. En die man, Darren van Dijk, is een goeroe op reclamegebied, maakt een fantastische commercial. En we hebben de reclames van Old Secure gedaan, Center Parks ingespeeld, Rabobank, Dela. Daar hebben we ook een hele grote prijs voor gekregen. Nou, steeds meer merken komen bij jou terecht. En dan was er de vraag, in dit geval gaat het om de Maestro Burger. Van wij willen iemand die de Maestro vertegenwoordigt. We willen een orkest hebben wat de Maestro Burger, wat eigenlijk met de candid camera-actie klanten gaat verrassen. Die Maestro Burger? Ja. Kijk, de Maestro Burger. Ja. Dus zijn we gaan brainstormen letterlijk in een McDonald's setting. Zijn we gaan kijken hoe verhouden die klanten zich, wat bestellen ze, hoe lang slurpen ze aan een cola, wanneer bijten ze een hamburger, wanneer eten ze die frietjes. What's your name? Nou, dat zijn we allemaal gaan testen en gaan checken en daar hebben we prachtige muziek op geschreven. Maar dat die muziek binnen 5 weken tijd 50 miljoen views wereldwijd had, ja, dat kun je niet realiseren vooraf. Ik? Ja, hey, hallo. Ja, jij? Don't eat the burger yet. First tell me your name. With your golden chain. Tell me your name. Axel. Maaike, mijn naam is Jane. Je noemde trouwens net al de Maestro. Ja. Ik heb begrepen, ik bedoel, dat vertelde je mezelf. Ja. Internationaal wordt het ook de Maestro, hè? Ja, zeker. Internationaal. Heeft dat daarmee te maken trouwens? Zeker. Heeft daarmee te maken. Het feit is dat die naam is heel erg goed. Want ook dat het merk gezegd heeft en toestemming gegeven. Je moet meer met die naam doen. Want iedereen spreekt me ook al aan als Maestro. Marco Borsato, wanneer je tegen hem zegt, hey Maestro, Lionel Richie, Maestro, how are you doing? Ja. Op een gegeven moment denk je, ja oké. Is wel een hele goede merknaam. Algemeen ook, hè? En is makkelijker te onthouden dan Guido Dieter of Guido's Orchestra. Dus ook in China gaan we spelen als de European Pop Orchestra. Ja. En we doen dat heel bewust om het makkelijker te onthouden. Maar ook het feit dat een top 7 merk wereldwijd, met die mooie gele M, dat die jou vragen om een Maestro te zijn, betekent ook kennelijk dat je, ook al ben je even goed of even slecht als de dag ervoor, dat je kennelijk heel goed bent. Worden één klap wereldwijd heel serieus genomen. En we kregen ook in Cannes en ook in Amerika hebben we internationale prijs gekregen voor de muziek van die commercial. En dus je wordt geloofwaardig dat je goed bent. Ook ben je een heel normale jongen uit Limburg, Nederland. Wanneer wereldmerken met jou gaan werken, wordt jouw eigen merk en je eigen succes veel groter.
ben heel nuchter. Je bent zo goed als je laatste optreden. Je bent zo goed als je laatste moment. Dus het verandert mij niet als persoon. Ik word er alleen slimmer en beter van. Want het feit dat wij in Korea kunnen zeggen dat we daar McDonald's en ons orkest kunnen koppelen, wat waarschijnlijk gaat slagen, ja, dat is te gek. Gewoon. Dat betekent dat je meer kansen krijgt om mooie muziek te maken. En dat je letterlijk meteen in stadions kunt debuteren in die landen. Ja, dat is prachtig. Maar ik ben heel nuchter. Vanavond telt alleen het succes wat we vandaag hebben. En niet het succes van gisteren. Dus en morgen moet hij weer beter dan vanavond was. En door die houding en dat werken, ja, kom je verder. Ik zie altijd wanneer ik naar die horizon loop, dat er altijd een nieuwe horizon is. En dat je hopelijk over 10 jaar verder bent in je carrière dan je nu bent. Mits je maar plezier erin blijft houden. Dat is het allerbelangrijkste. Ik doe het omdat ik de muziek dien. En ik doe het omdat ik het publiek dien. En wanneer ik dat goed doe, geef ik mezelf de grootste gunst. Wij zijn muzikale dienstverleners. Ik wil gewoon de zaal vanavond plat spelen, dat die mensen gelukkig naar huis gaan. Diana Ross, Lionel Richie. Diana Ross is een hele lieve diva. Maar ze heeft een bescherming van haar inner circle. Ze beschermt heel erg haar privéleven. Maar ik mag nu gelukkig zeggen dat ik in die inner circle zit. En dat zij de ervaring met ons orkest beschreef als de mooiste muzikale ervaring uit haar loopbaan. Dat ze mij ook nog gebeld heeft een paar jaar geleden of ik haar Amerikaanse tour wilde leiden. En dat soort zaken. Dat ik letterlijk met haar ben gaan eten op de Fifth Avenue in New York en zo. En nog steeds met haar contact heb. Hetzelfde geldt voor Lionel. Alleen, ik snap wanneer je haar bent en ook nare ervaring met managers gehad hebt, dat je op een gegeven moment zegt van ja, luister, ik bescherm heel erg mijn privéleven, mijn artiest zijn. Een artiest moet soms van de buitenkant hard leren zijn of mensen om zich heen verzamelen die hard zijn, om de zachte binnenkant te kunnen beschermen.
Muziek brengt meer dan alleen glorie. Het heeft jou ook de liefde gebracht. Zeker. Vertel. Ja. Nou ja, op een gegeven moment zocht ik een zangsoliste voor mijn orkest. En er was een meisje op een conservatorium, die zag ik al jaren rondlopen. En ik wist, zonder dat ik verliefd was, dat is de solozangeres van mijn orkest. En toen wij zijn begonnen, heb ik haar gevraagd om de zangsolist te worden voor mijn orkest. En ja, toen was er meteen een klik. Er was een klik, we bleven altijd heel lang kletsen. En een lang verhaal kort maken. We hebben het eerste concert gegeven in 2001. En die avond, na het concert, volgde de eerste kus. En jaren later, 5 jaar later, zijn we ook op die dag getrouwd. Het is niet alleen een fantastische solozangeres van dit orkest. Ze is ook heel lief. Ze is ook heel kritisch. Ze is zorgzaam. Ze is mijn beste vriend. Ze is mijn vrouw. Ik hou van haar en hoe ze is en hoe knap ze is. Maar ze is ook mijn eerlijkste criticaster. Zij zegt wanneer het slecht is. En dat is heel belangrijk. Ze dat, ja? En zij zegt ook na een concert, wanneer je succes gehad hebt in een Ziggo Dome of zo, Guido, de vuilnis moet buiten. Zet je de vuilnis nog even buiten. Zoals in het begin. Ze heeft heel veel respect, maar ook ergens zet ze me ook heel erg terug op de grond wanneer ik dat nodig heb. En dat is heel erg prettig. Men heeft wel eens gevraagd, Wendy, ben je de voetrem of de handrem van Guido? En toen dacht ze even na, toen zei ze nee, ik ben de koppeling. Ik schakel hem af en toe een tandje terug. En laat merken dat wij er ook nog zijn als gezin. Zie je het ooit nog gebeuren, André Rieu met zijn orkest, jij met jouw orkest en dan gezamenlijk? Zeker, zeker. Waarom niet? Ik denk ook dat het niet lang zal duren voordat we samen in een Duitse show zitten. Ja? Op de televisie. Ja, dat kan niet anders. Wij komen die shows, hij komt ook in die shows. En het is een enorme eer natuurlijk. Hij is één van de weinige Nederlandse wereldsterren. Daar moeten we heel trots op zijn. Geeft mensen een perfecte avond uit, speelt de zalen wereldwijd plat. Alleen hij is de koning van de wals. De personificatie van Johann Strauss. Wij zijn World's #1 Pop Orchestra. Wij brengen ook popmuziek, ook voor de jeugd, maar ook klassiek. Wij mengen dat heel erg. En ik ben heel trots op de periode dat ik bij hem gespeeld heb als student. Ik was zijn eerste violist. Maar ook wat hij doet voor de muzikanten. Hij biedt heel veel mensen een baan. Geeft mensen een fantastische avond uit. En dat wij met onze eigen stijl muziek, ook heel brutaal, ook de hele wereld over. Dat zegt misschien wel iets over Limburg. We liggen hier in het hart van Europa en we spreken de Duitse taal heel makkelijk. We denken ook meteen internationaal. We gaan even naar Luik, we gaan even naar Aken. We gaan even naar Londen, want je hebt hier 6 vliegvelden binnen een uur rijden in Limburg. Kortom,
de bakermat van de muziek. Ik denk het wel. Ligt in Limburg. Ja, wat ik aan het begin van het interview heb uitgelegd, dat verenigingsleven is hier heel sterk. En die roots, in Limburg zit muziek in. En ik denk dat dat wel mede ons succes bepaald heeft. Waar staat de maestro over 5 jaar? Over 5 jaar zijn we heel bekend in veel landen, waaronder onder andere ook zeer groot, denk ik, in Duitsland, hopelijk Engeland, Zuid-Amerika, maar vooral ook Azië. En ik hoop ook natuurlijk heel Nederland de zalen vol blijven zitten. Dan staat Sinfonica Rosso in een paar landen op de kaart. Daar zijn we ook druk mee bezig. En we hebben dan heel veel plezier. En de zaak is dan, denk ik, zoals we nu zien, echt factor 10 groter geworden nog.
Het gaat nu pas echt wereldwijd helemaal los. Maar wel nuchter blijven vanuit Nederland. Voorbij zijn alle jaren waarin ik heb geloofd dat wij gelukkig waren en nu het leven weer van mij is. Mijn hart sinds lange tijd weer vrij is. Ben ik zo blij dat het voorbij is. Oh. Ik leef niet meer van jou. Je hoeft niet te proberen om hier te blijven staan en mij te domineren. Ik heb te veel moeten verduren. Ik heb genoeg van al jouw kuren, dus het is tijd je weg te sturen. Ik leef niet meer voor jou. Ik leef niet meer voor jou. Voorbij zijn alle nachten dat ik hier heel alleen op jou had zitten wachten. Je hebt me keihard voor gelogen, bestolen, niet en bedrogen. Dus schop die tranen in je ogen. Ik leef niet meer voor jou. Ik kan er niet meer tegen. En als je weg wilt gaan,
is dat alleen een zegen. Te vaak heb jij me laten zakken. Ik heb genoeg van al jouw makken. Je moet gewoon je spullen